extra VNK nieuwsuitzending van zondag 19 februari 2012. Een paar minuten geleden is het er dan toch van gekomen. Stadsprins Jeroen den Eerste en zijn minister Dennis hebben de stadssleutel van Valkenberg overhandigd gekregen. Zo wie er de laatste weken gemerkt hebt, is er nog gans water door de geul moeten gaan om de burgemeester zo wie te krijgen om de macht over te dragen aan zijn zoon. We willen u graag een kort overzicht geven van de laatste weken. Dat komt nu. De burgemeester heeft 3 weken voor de vastenavond aangekondigd vanwege de grote en eigenlijk strenge vorst in het Valkenbergse toch met de centrumplannen eerder te beginnen. Dit omdat er anders vertragingen zouden zijn in de centrumplannen, zo zegt er. Daarom zijn we weer naar het gemeentehuis gegaan om toch voor commentaar te vragen, omdat ja, dit natuurlijk niet kan in het Valkenbergse. Daar gaan we van nu naar kijken. We zijn hier voor VNK Nieuws in het gemeentehuis om de burgemeester te vragen waarom wij de vastenavond niet zou mogen doorgaan. We willen graag het commentaar van hem hebben. Dus daarom vragen we van u of we contact met hem zouden hebben. Mogen we de burgemeester spreken? Ik ga het proberen voor een ogenblikje. Goedemorgen, gemeente Valkenburg. Goedemorgen. Momentje. Goedemorgen, burgemeester, met Marjan. Nee, ik wil je even sturen. Nee, jij het echt niet. Maar dat is heel belangrijk. Oké, dankjewel. Geef het door. Helaas, ze wil niet gestoord worden. Ik mag hem niet storen, helaas. Nou, dan gaan we zelf eens even kijken. En dan gaan we eens kijken of er in de kamer aanwezig is. Omdat ook de wethouders zich van al het commentaar onthielden, wordt het protest in Valkenberg steeds heviger. Zo hevig zelfs dat er een manifestatie wordt georganiseerd in de Polsmolen. We gaan nu kijken naar een aantal beelden. Gigantisch trots op ben. En als sommige organisaties het niet uitdragen, wij zullen het uitdragen. Wij lopen erin voorop en iedereen zal het weten. En ik voel hoe zelfs in deze tijd van crisis medewerkers tot in het toestel aan toe, in de cabine, gemotiveerd zijn om het extra steentje bij te dragen, dan is dat het beste bewijs dat dit niet een eendagsvlieg is, maar dat dit iets is dat door tijden van crisis heen door jullie zal worden beleefd, zal blijven worden beleefd en daarmee ook bij de bevolking het draagvlak overeind zal houden. Voor de vastenavond in Valkenberg. We zullen hopen dat deze protesten effect zullen hebben. En dat Martin zal luisteren naar ons. Hier in de Polsmolen. Ik bedank u. Wie deze nogal onschuldige, vreedzame protesten eigenlijk geen effect bleken te hebben, werden de protesten vanuit Valkenberg steeds heviger. Op internet verschenen zelfs al Al-Qaeda-achtige berichten.
We zullen nu een kleine compilatie daarvan laten zien. Hier is dan de nieuwe Al-Aqsa-brigade. Klaar. Heeft u nog wat te zeggen voordat u met uw actie gaat beginnen? We zullen zien wat daar gebeuren gaat, hè? De protesten worden immer heviger en heviger. En er wordt van het gemeentebestuur een reactie verwacht. Alleen bleek deze reactie niet te zijn waar iedereen op gehoopt heeft. De gemeente ging zwaar geschut inzetten om de burgers terug te dringen. Hey Jeroen, Gaddafi. Ja, ik, maar die kan niet bellen. Hey, ik kan niet bellen, want de telefoon is Zo, dat is Jeroen. Nadat het gemeentebestuur onder leiding van burgemeester Eurlings zo'n grof geschut had ingezet, begon Severus eigenlijk af te vragen of dit nu eigenlijk allemaal om die centrumplannen zou draaien. Want nu, laat voor nu eerlijk zijn, centrumplannen, dat interesseert toch eigenlijk nemesie? Het gaat om de vastelavond. En wie kreeg nu de macht? Precies, zijn zoon. Daar zit natuurlijk het probleem. Er had natuurlijk Camille, zijn andere zoon, al voorbij moeten zien streven. En nu kreeg de derde zoon ook nog eens voor 3 dagen de sleutel van de stad. Ik denk dat daar de problemen zitten. En de president van de militaire, de heer Peters, houdt dat ook het idee. En is toen gewoon onderhandelen. Om dit toch tot een groot einde te brengen. Beste u, de onderhandelingen hebben net plaatsgevonden. Om de resultaten van deze onderhandelingen met u te delen, hebben we in de studio uitgenodigd de heer Peters, president van CS Militaire 1879. We zullen er nu nog een kijken. Welkom meneer Peters. En we meteen met de belangrijkste vraag te beginnen. Wat wordt nu het probleem waarom de vastelavond niet door zou kunnen gaan? Wie heeft dat nu zo weit kunnen komen? Dat wordt mijn vraag naar ook aan de burgemeester. Het vermoeden wat deze zender al houdt, bleek te kloppen. Het feit dat er Toers niks te zeggen had en de macht voor 3 dagen moet overdragen aan zijn zoon, zoals prins Jeroen dat ook geproclameerd had, was net een brug te ver. Tijdens de onderhandelingen werd hij ook dan erg emotioneel. Na deze confronterend gesprek heeft de burgemeester toegegeven dat die consternatie het niet waard was en alles uit de hand was gelopen. De centrumplannen zullen na de vastelavond worden hervat en om zijn gezichtsverlies te beperken werd natuurlijk als regel opgegeven: de vorst zit in de grond. Ja. Nou, de burgemeester heeft ondertussen al de Staatstv, TV Valkenberg, de opdracht gegeven een persbericht op internet te plaatsen. We zullen u een aantal beelden hiervan laten zien. Meneer Peters, nu de burgemeester toch besloten heeft om de vastelavond door te laten gaan, dan zullen prins Jeroen en minister Dennis toch zeker ook nog een reactie op hebben gegeven. Maar zeker, prins Jeroen en minister Dennis zijn zeer verheugd dat de sleutel en hiermee de macht wordt overgedragen. Wanneer ze zondag de sleutel kregen, zullen ze als een goed makertje ook een steentje willen bijdragen en daarmee een nieuwe traditie willen opstarten. Nou, meneer Peters, ik wil u hartelijk danken voor de heldere uitleg. En alle kijkers toes, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.